Oké, ik heb een buried treasure map hier. Lead the way. We moeten richting het oosten. We zijn redelijk dichtbij. Ik volg jou. Oh, dolfijnen. Waar ben je? Dolfijn, boost me. Oh, thank you. Hoi. Waar is Duncan heen? Ik ben hem nu kwijt. Duncan? Duncan? Waar is hij heen? Waar ben je? Waar is die gast heen, jongen? Hé, ik heb nog een huisje gevonden. Wow, ik hoor iets. Wie heeft daar? Oh, dat is die gast daar. Kom hier met dat ding. Die wil ik hebben. Geef hem. Ik heb hem niet. Kijk hem met zijn visenkel. Zit hij opgesloten. Arme jongen. Deze even looten. Ik weet niet wat er op dat boek stond. Smite. Oké. Okay. Wat voor tempel? Een onderwatertempel? Oh my god. Nee joh. Is die hier of niet? Daar zit mijn loot. Mijn loot zit daar. Oh mijn hemel. Mijn loot zit daar. Waar is die nou? Zou je hier zijn dan? Hallo? Oh, hey. Hey. Gozer. Hey, zag je dat? Goed nieuws. Ja. Een tempel. Ja, daar zit mijn schat. Serieus? Mijn schat zit in de tempel. Dus als wij deuren hebben... Ja, het enige wat we moeten hebben zijn deuren. Waarom zit het in de tempel? Dat kan helemaal niet. Ja, echt? Serieus? Nee, toch? Wacht even. Ja, ik ga met je mee. Ik stap achterin. Ga jij maar varen. Het zit in die tempel. Zonder grap. Zuid, zuid, zuid. Nog zuidelijker. Wat? Deze kant? Zuid. Ja, ik heb geen dat dinges. Dat is west. Sorry. Oh. Verder zuid, verder zuid. Hey, jumpscare, what up? Zuid, zuid. Deze kant op. Iets meer naar rechts. Oh, daar is een schip! Of niet? Ja, maar het schip heb je niet nodig. Oké, okay, meer naar rechts. Naar dat stuk land wat je daar ziet. Oké. Okay. Oh, dit is een huis. Wil je niet naar binnen kijken daar? Nee, nee, dat is een boot. Die heeft waarschijnlijk dezelfde treasure map. Ah. Oké, okay, en stop. Ik ga zwemmen vanaf hier. Het is... hier zo. Ongeveer. Ik heb geen shovel bij me. Nee, we hebben dinges. We hebben mine fatigue. Oh, dat... Oh, heb je melk? Nee, ja, dat zit in mijn ender chest. Oh, wacht. Oh, nee, of misschien in mijn kist. Oh, ik hoop dat het in mijn ender chest zit. Oh, yes! Ik heb muscle! Ik heb buckets! Kijk wat hier staat. Haha, ja, meneer de koe. Ik ga je leeg melken, jongen. Dankjewel. Au. Schreeuw je weg, joh. Waar ben je? Kijk eens hier. Kijk eens. Hatsa, lekker Creeper. Glaasje melk. Creeper! Oh, jemig. Ik dacht dat hij al achter me stond, joh. Maar we hebben nog een watertempel gevonden. Wat gaan we daarmee doen? Weet ik niet. Uitgraven. Verkopen. Moeten we hier naar beneden hakken of zo? Wat is het? Ja, het zou hier moeten zijn. Weet je hoe het eruit ziet dan? Oh, hier. Zo. Diamonds, hard to see. Hoppakee. Oh, nice! Easy, gast. Alright. Oh, we hebben een Heart of the Sea! Ja, we moeten hem claimen, toch? Dat ding. Ja, maar... Voordat het te laat is. Ik heb melk nu. Ik heb melk. We kunnen erheen. Wacht. Ik vul je bucket. Ja. Ik geef jou melk. En hier, moet je de helft? Au. Ja, nee, maar we moeten ze eerst die Elder Guardians killen voordat we... Oh, mijn god. We moeten eerst de Elder Guardians killen. Ja, en dan deuren. Kunnen we pas melk drinken. En deuren moeten we hebben. Ah ja, voor zuurstof, right. Ja. Oh, wacht. Ik vaar wel. Kom. Oh, hey. Trident of the Sea! Pakken! Waar is die? Ja. Ik heb looting. Please drop hem. Nee, dat is hem niet. Jawel, niet. Nee. Man, wat een dag, jongen. We vinden gewoon twee watertempels. We hebben samen watertempels voor days. Zullen we via de onderkant langs gaan? Ja, je hoofdingang, joh. Boeien. Oh, oké, prima. Maar we moeten die guys zo snel mogelijk even neerhalen. Ja, het zijn die, de drie, Elder Guardians. Het kunnen de drie zijn. Oké, daar gaan we. Hoofdingang. Ik zet gelijk een deur neer. Ja. Ik doe gewoon twee deuren bij het begin. Oh, en vergeet je shield niet te equippen. Oh, nee, die heb ik niet mee. Oh, ja, dat is wel handig voor die beams. Hier zit de eerste. Sponges! Hier is de eerste, Duncan! Ik heb de eerste! Coming. We hebben sponges, though. Ja, nog meer. Even bijkomen, hoor. Ik heb mining fatigue. Denk aan je help. Nice, die is neer. Sick. Oké,
Oké, dat is de eerste. Onderaan, kom. Oh ja, heel goed. Onderlangs. Oh ja. Deze kant. Kom, hier. Jeetje, wat een gedoe zeg. Kom, hier langs. Omhoog. En dan gaan we hier via de zijkant. Oh, oké, wacht. Ik moet even... Deze loopt niet dood. Top. Kom maar. Ja, wacht. Ik ben even zuurstof. Ja, ik kan heel lang ademen. Ik heb nog vet veel hartjes. Ik denk dat er hier eentje zit. Ja, ik heb hem. Dat dacht ik al. En dan zit die andere zit waarschijnlijk hoog. Fire Aspect doet heel veel nu. Ja, hier twee deuren. Hop. Oh, ja, daarom kreeg ik damage, ik denk al. Ik heb hem al, joh. Maar niet uit, geen zorgen. Ah, hij is dood. GG. Hey. Was hier het feestje? Oké, ja. Hey, dit is helemaal boven, toch? Ja. Had jij sponsor bij je nog? Gelijk, in mijn ender chest, denk ik. Ja, 22 dry sponge. Ja, gooi maar. Heel ziek dit, hé. Hey. Holy moly. Zal ik gewoon een bordje plaatsen met dit is ook Zwitserland? Geclaimd. Gewoon heel subtiel, ook Zwitserland. Ja, ik ga dan nu eventjes naar die oude. Ja, ga jij naar die oude, plaats jij een portal hier? De nieuwe portal maken. Ja, goeie. En dan ga ik gewoon op zoek naar de spons en zo. Weet je, ik heb toch heel veel ademdingen. Dan leg ik die ruimtes gewoon alvast droog. Ja, is goed. Ja? Oké, tot zo. Tot strakkies. Succes, jongen. Joejoe. Eerste sponsorkamer is een feit. Hoeveel sponsorkamers zijn er al? Oh, top. Laat maar. Heb ik er nog één? Jemig, ik heb nog een kaart. Lukt het Duncan of niet? Anders ga ik gewoon die kaart doen. Maar ik heb geen hout volgens mij, of wel? Oh, mijn god. Oh, wel. Waar ben je? Vincent. Ja. Kom eens. Oh, je bent boven? Ja, moet je kijken. Wacht even. Oh my god. I did some right calculations. Oh my god. Hoe dan? Het valt wel op dat hier nu een tempel zit. Denk je niet? Ja, maar weet je, het is ons grondgebied, dus het maakt niet uit. Ik ga hierin. Ja? Ja. Dan hak jij de portal kapot. Ja. Dan maak je hem incompleet, dus dan moet je obsidian weghakken. Ja. Dan steek je die daar beneden aan en dan kom ik terug. Top, doen we. Oké, ik stuur je dus meteen een berichtje. Minuut. Ja, ik stuur een berichtje. Dat mag. Ja, tuurlijk. Oké. Kapot. Tuurlijk, hak ook gewoon meteen een blokje waar de obsidian zit weg. Ja. Nou, dit was binnen een minuut, toch? Of niet? Volgens mij was het echt binnen een minuut. Ja! Wat goed! Jackpot! Oh, binnen de minuut, hoor! Ja, speedrun. Lekker, man. heb ik van één iemand geleerd. Duncan. Oh, wat goed! Oh, nice! Yay! We are loaded, my friend. We zijn echt geloond. Het is een grote dag voor Zwitserse historie, joh. Oh mijn god. Kom, we gaan de dingen zien. We gaan meteen even fixen dat we droge spons hebben. Maar even een dingetje. Ik heb dus natuurlijk de route gelegd naar ons thuisgrond. Ja. Die gaat dus vlak langs de portal van Vet Cool. Of zo, Puk. Ja. En stel hij zou deze kant op komen in de Nether, dan vindt hij echt binnen no time deze portals. Ja. Nou is het Zwitsers grondgebied, maar ik dacht misschien willen wij niet dat andere mensen hier makkelijk achterkomen. Dus moeten we even een manier vinden om dit te verbergen. Dit is sowieso de route naar de andere portal. Mhm. Dit is echt heel simpel. Het is wel rechtdoor. Goede portal weg. Top. Ja, top. Heel goed. Dat is één. En dan deze is een beetje riskant nog. Ja, ik zie het. Maar kom wel goed. Zitten we dus van die magma cubes. Ah, nee. En hier moet je ook echt oppassen trouwens. Zo. Oh ja, dat is wel een goede Leroy Jenkins. En dit ook. Ook gevaarlijk. Mhm. Dan moet je hier links langs. Zo. En dan deze kant op. Dan ben ik hier gaan minen. Jemig. Het is niet heel veel verder vanaf hier, hoor. Oh. En dan hier naar beneden. Oh, ik zie de wegen al, joh. Ja, en daar is de bewoonde wereld. Damn. Er zit hier een portal van iets wat ik niet ken. Oh, ik denk ik wel. Die daar? Die je daar achteraan ziet? Hier, in dit gebouw. Nee, die ken ik niet. We kunnen even kijken.
Maar er zit hier een steden trap. Als je hier naar beneden gaat, dan volg je alles. Dan zit je daar beneden al en dan ben je vlakbij Damsko. Oh, wacht. Dit is Toverland. Oh, dit is prima. Dit is Van Don. Oh. Prima, prima. Dat vertrouw ik wel. Oké, Die was fijn. Onschuldig. Die was bij ons. Die was best wel vriendelijk. Dus op zich... Ja, niks maar ik heb deze brug dus gelegd. Ja. Ik dacht, ja, het is wel obvious dat hier volgt wel echt een pad als je vanaf deze kant of doet. Wat we kunnen doen is die brug weghalen en dan gaan we echt via bovenlangs. Dus niet boven, maar door dat nether wat daar boven loopt. Ja, dat is wel moeilijk. Dan ga je echt om, hè? Ja. Je wil de route efficiënt houden. Maar dan kunnen we op zich ijs neerleggen met een bootje en dan ben je zo bij Nieuw-Zwitserland. Ja. Ja. Dan ben je wel heel snel. Oké, maar ja, ik wilde dat even bespreken, want ik weet niet hoe geheim we dit willen houden. Nou, ik zou het zo lang mogelijk geheim houden totdat we beide tempels leeg hebben. Oh, die poort is wel heel goed zichtbaar. Die moeten we denk ik even verstoppen. Ja, dat dacht ik ook al. Laten we deze even inbouwen met van dat hout hier. Ik hak nogal wat hout hier weg. Is het hout? Of is het steen? Wat is het eigenlijk? Ja, het is een soort steen. Oh. Ik bedoel, ik wil ook best wel... Doe je een bordje verboden voor onbevoegden? Ja, zoiets... Ja. Heb jij een bord? Nee. Ik heb allemaal hout gebruikt. Ja, ik vond jij wel een houtman. Nee. Ja, dat cobblestone dat leidt er wel heel erg naartoe, maar het is whatever. Het is minder zichtbaar. Je kan het over het hoofd zien. Dit is van ons. Ja, of heb je iron bij je? In mijn ender chest. Oh, dan kunnen we gewoon een steel door doen. Hier. Dan moet je een knop hebben. Waar ben ik nou? Nee joh, dit meen je weer niet. We komen door dezelfde portal heen. Wacht, dan moet ik dit ding weer weghakken. Hè, waar ben ik nou dan weer? Nu ben ik heel ergens anders. Ik denk dat Duncan echt zou denken van waar is die gast heen, joh? Dit is raar, jongen. Ik ging door dezelfde tempel een seconde later achter jou aan. En ik beland weer op de plek onderaan waar we de eerste keer kwamen. Wat? Ja, raar, hè? Oh, in die grot bedoel je? Ja, ik snap er niks van. Oh. Oké, dat is raar. Oké, wacht. Ik maak hem maar dicht. Maar dan moeten we die grot even opnieuw connecten. Net zoals dat we die andere hebben geconnect. Ik heb die grot heb ik weggegooid nu. Die heb ik weer weggehakt. Ja, maar we zouden de coördinaten wel weer moeten linken. En op die manier, zeg maar, fixen. Dat is hoe het moet. Hij is dicht. Okay. Nou, top. Ja, ik heb een bordje geplaatst hier ook. Zwitsers grondgebied niet betreden. Ja, top. Nou, top. Moeten we hier precies hetzelfde, hè? Ik heb nog één sign. Ik heb verboden toegang op die andere portal gezet. Oké, dan moeten we dit misschien dichtmaken. Nee. Mensen komen hier gewoon niet in. Ja, maar misschien wel via deze weg, zo. We kunnen hier nog een beetje leegmaken, zo. Ja, maar weet je wat ding? Als mensen hier zien, dan zijn ze gewoon al zwaar in overtreding. Dus het is oké. Zeker voor het onzekere wil ik gewoon doen. Ik wil ons indekken. We hebben zo'n fonds nu gedaan vandaag. Hallo? Hey. Oude sponsenhakker, waar zit jij? Oh, hieronder. Kan je me helpen, ja, die sponsen drogen? Maar ik ben zelf bezig met sponsen. Oh, maar ik heb nog meer sponsen, echt de wereld. Ik plaats ze alvast in de nether, dan moet je ze maar even weghalen zo. Is die hier of ergens anders aan het werk? Dat weet ik eigenlijk helemaal niet eens. Ik moet er even een handeling voor vinden. Ja, heb je die al gevonden of niet? Hallo? Hey! Maatje! Van? Ja, ik hoorde dat je een handeling moest vinden, maar ik vraag me af of je die al gevonden hebt of niet. Nou, jazeker. Oh, nice. Om het maar snel te doen. Dat is gewoon een torch eronder. Ja, welkom hè. Hebben we mooi gevonden dit. Ja, ziek hè. Mooi zand is niet lelijk. Er zit hier een desert ten noorden. Daar heb ik echt al het zand gehaald, maar die desert is weg. Geen desert meer. Lekker. En even voor jouw informatie. Hier, kom eens. Hier omhoog. Ja. Er is één bak met water nog. Oh, ja. Hier zit een cave onder. Dus daarom heb ik hem nog niet weggehaald met die sponsjes. Ja, oh, ik zie het. Jemig. Maar de rest kan allemaal weg. Oh, ja, nou prima. Leuk. Leuk dit. Ja, hè? Leuk. Heb jij in die zijkant al dat water laten stromen daar? Nou, niet bewust. Oh. Heeft er weer iemand lopen snoepen? Ja, ik heb geen idee. Daar lijkt het eigenlijk wel op, maar goed. Hé, hey, ik had trouwens wat voor je meegenomen. Ik vond jou wel echt een chicken magnet. Kijk eens alsjeblieft. Zo, kijk eens aan. Dankjewel. You're the chicken magnet, man. Trouwens, nu ik je toch spreek. Ik heb met Erwin samen ben ik naar Noorwegen geweest. Ja, daar wou ik even over beginnen.
Ja, ik heb met Marnik gesproken. Hij heeft de blokken toegegeven die hij heeft gejat. Ah. In ieder geval. Hij wilde ze wel teruggeven. Maar het ding is dus, wij dachten dat er echt stacks weg waren, maar hij heeft echt iets van 3 lanterns of zo gegeven. 3 maar? Ja, dus misschien dat er iemand is die meer heeft gestolen, maar het was niet heel veel. Oh, nee, maar dat jij zei dat veel. De stacks weg waren. Ja, nou dan is het toch dat Jer uit die kist heeft gepakt, denk ik. Ja, precies. Dus misschien zoiets. Nou, even afwachten dan maar. Marnik heeft het gewoon toegegeven, hij wilde vrienden worden. Hij werd door Noorwegen aangesproken dat hij alleen voor problemen zorgde, dus... Surprise. Daar gaan we geen last van hebben, volgens mij. Nee, is goed. Maar dit is wel raar, deze gaten. Ja, nee, er is weer, lijkt wel alsof er iemand weer is geweest of zo. Maar man, wat een zand. Ja, hè, ik heb dit allemaal uitgehakt en met Jer ook samen. En we hebben ook die sponsjes gebruikt om het droog te leggen. Oké, nou, ik ga je wel helpen. We gaan dit er allemaal uithalen. Komt goed. Heb je ook hout bij je? Ik heb torches. Ik heb er, even kijken. Ja, maar voor kisten bedoel ik. Oh, nee, dat heb ik niet. Dat vroeg je niet. Wou je hout voor kisten dan? Ja, de kisten zitten vol. Oh, weet je wat? Ik ga wel even wat halen. Kom goed. Oh ja, oosten hier vandaan. Of zuiden is sneller. Ja. Wacht, F3. Noord, oost, zuid. Oké, tot zo. Al dat zand moet weg. Hey. Kanonnen, wat een werk. Hey, Flipper, help even. Psst, Flipper. Speed me up, Flippy. Hatsa. Lukt het? Ja, gaat prima snel dit. Ja, hè? Ja, heerlijk. Ik ben echt blij dat jij dit hebt gedaan. Ja, moet je nagaan. Ik heb toen links een hele base gedaan in Makkerkraft, hè? Ik weet hoe je je voelt. Doe gewoon zo op. Maar zwemmen ze hierin, denk je? Of moeten we het echt helemaal vullen, denk je? Of kunnen we het ook gewoon afdekken? Ik heb geen idee. Ik heb nog nooit zo'n span gemaakt. Chat! Help! Ja. Kunnen we het afdekken, denk je? Kan je Erwin niet vragen? Nee. Erwin weet dit soort dingen wel. Ja, precies. Oh, het is echt... Heb je dat hele waterstuk leeggehaald nu? Nee, die moet nog. Oh. Maar ik heb wel sponsjes bij me. Damn. Nou, de rest is... Maar dat is het laatste. Ja, echt het laatste. Ik zou deze stukjes nog even doen. Nou, jongen, we kunnen glas voor dagen maken, jongen. Dat is niet normaal. Glass for days. SpongeBob SquarePants. Ja, ik ken hem alleen maar van. En hij is zo gek als een DMCA, SpongeBob. Nou, nice. Dat is wel even een satisfying momentje in de historie van Zwitserland, hoor. Ja, dit is wel heerlijk, zeg. Nou, Duncan, weet je nu hoe ik me voelde toen ik dat meer van Link helemaal droog had gelegd? Ja, dat was kleiner dan dit, hoor. Ja, maar echt wat een werk was dat, jongen. Maar Link had maar 6 sponsen, hè. Er waren maar 6 sponsen toen. Oh. Maar waar is Duncan? Duncan! Waar is die Duncan heen? Oh, daar is Duncan. Ik hoorde dat het water erin moest blijven, wil je een farm maken. Ja, maar je kan gewoon een klein bak met water maken en daar spannen ze dan allemaal in. Ah, ik heb een veel betere gevonden. Zou ik hem naar je doorsturen? Dan hebben we een bak bouwen van 16 bij 16. Die Guardians die vallen dan hier beneden, gewoon in de overworld. En dan we ze dan gewoon kunnen slaan, dat ze allemaal in één blok komen. Weet je wel, dan kan je gewoon met sharpness en met dingen kan je... Met sweeping edge kan je ze gewoon mappen. Ik heb hier trouwens, deze double chest zit helemaal vol. Oh, ik heb hier nog meer zand in gedaan. Ja, prima.